En alle sranamangs helemaal goed uitgerust. Je rekken en je strekken. You ready bakken. Het is dinsdag, geen maandag. Want gisteren was een nationale vrije dag. Hoe heb jij de dag dan doorgebracht? Zo. We pikken bar, alle den bus, pick-up truck en taxichauffeurs. Personeel van alle grote en kleine handelszaken. Mappy Potion Apart, Ding Loodgieters, Pipefitters, Radiator Reparateurs. Dan kom ik je, dan subscribe op our YouTube channel en je volgt Decalogisch bekeken met die zin. Na een Decaloog, afgestudeerd van Decalogisch faculteit, gespecialiseerd in de Decalogische wetenschappen. Master in Decalogie, EGG, gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in je EG-programma. Tapadek. En in geberekend taki Ubetap 44 jaar als onafhankelijke staat. We hadden geen groot feest, maar het was in het bauxietstadje Mungo. Parachutisten sprongen vanuit een vliegend vliegtuig bijna middagrijdend zonder rem. Maar is voor dat de festiviteiten tja menig één op zijn been. En hem geberekend dat de hele meneer voor de tweede keer. Geef aan dat eigenlijk Peru IJzerkees Boenunus. We moeten onze ogen richten op wat er allemaal zal gebeuren in december. Want im geberekend tak no dekba na de laatste day in among november de jaarbeurs begint straks. Dus dan naar zeggen van de hele meneer voor de tweede keer. De president van de Democratische Republiek Suriname. Daar maakt ik nou op chipis historie. History in the making, history. En een history dat in een selectie. Nee, naar zeggen van de president van de Republiek Suriname. Dan select a heer tori. Want na doordat hij, wan monitor ook komen te wane vrijmersum. Dikke Willem zingt. Dat wan monitor die we paisan doen eigenlijk op jaarbasis. 72 miljoen besparing. Ode in a staatskas voor I Love SME Suriname. En if we trek op zo onderhoudkosten die we hebben. Dan gebruiken dat de monitor, de leitervloed, nof. Dus dan nou am chimpies historie zo. No onderschat atori. En no sheng lek wam chim tori. Dus eigenlijk naar zeggen van de hele meneer voor de tweede keer. Dat zullen we super trots moeten zijn. Dat bijna ook kan bigi reku neki. En luku december. Want is heb tak alles man love December. Is dat sfeer voor december. Maar naar zeggen van de hele meneer voor de tweede keer. Dan hebben we betere dingen om naar uit te kijken in de maand december. Namelijk de overname van de Stuwdam voor Suriname. Is een besparing van 72 miljoen. SRD. Nee. Dalla Trump we bedoel. Je leest haar tekening en Volvo. Tapadek. En in a kader voor a 44 jaar schrevidentie, na a Orange Day, dan is kreki. Want ik zag de bijna gesuikerde minister. Ik heb het over Mike Noorsalim in volledig oranje. En die sap Sarnande maar snel. Want man bigi bel met dat Samsam meer Noorsalim stref. Die na movement met dat soort movement. En mij move it to the left, so move it go put. En mij follow the leader, wakti. Short follow the leader, which leader. En mij follow zijn gebeur eigenlijk jongens zo. Maar ik kom rekenen taki. Voor voorkom broeiadors. Dat om eens maar dadelijk bigi mek om een artikel dat Mike Noorsalim de bijna gesuikerde minister is overgelopen naar de Orange Movement. Nee. En nogmaals nee. In het kader voor eigenlijk afvieren voor een geweld tegen een huis. Nee, en het tegen het huis. Want look, if je te kwam plan begin naka ozo, is het niet zo erg. Dan is het geweld tegen het huis. Maar huiselijk geweld. Dikke Willem zingt. Dat wil zeggen dat een geweld is gebeurt binnen een familiaire, binnen een gezinssfeer. En dan gebeurt dat gebeurt in één huis. Daarom ik declaring huiselijk geweld. Zo. En om elke vorm van geweld tegen te slaan. Van man tot man, man tot vrouw.
kind tot vrouw, kind tot vader, moeder, oma en wie dan ook. Alles wat fout kan gaan in dat huis. Dan gebruiken tak de 24ste van elke maand. En van deze maand alleen. Van elke maand dat hem op de Orange Day. Dus als je iedereen den 25ste in oranje ziet, dan gebruiken dat migado na full olifant. Nee. Nou een internationaal bepaalde kleur. Nee, im staan voor boom zou je taxibedrijf in het die show. Want ik berekent taki. Dan no de. De mij tak ook toe in het licht voor. A 16 day of activism. Dat want taki aan het team 16 maar door de 16 dagen actief. Van 25 november tot 10 december. Bij de maar is zichtbaar. Nanga NGO's, maatschappelijke groepen. Nanga ook toe de ministeries ego over de verschillende raakvlakken. Dus pasan moest taekwondo. Voor je een simpel voorbeeld. Ja, ministerie voor sociale zaken. Zij moest go in beeld. Het ministerie voor justitie. Zij moest tree op tegen huiselijk geweld. Want is sap van bureau de slachtofferhulp. Toch maar tefkeba als slachtofferschrift. Nou maar verder hulp naar slachtofferhulpschrift. Kon dat slachtoffer voor een begroting. Je begrijpt wat ik bedoel. Zo. Je leest haar tekening en Volvo. Tapadek. En met heel veel trots heeft de hele meneer voor de tweede keer de president van Suriname de decoratie kunnen verrichten van 187 bloeddonoren die voor een x-aantal keer al bloed hebben gedoneerd. Naar zeggen van de hele meneer, de president, Desiree, Delano Bouters, dat man taxibedrijf, de mensen doen het niet voor een speltje. De Nedwe Fuchaneng en dan maar bar de 17e militair uit de groep van 16 misap tak aan mijn Volvo. Want ik berekend tak in alibi. Amat beler me was aan tak zetje. Je hebt Operation Do It. Naar Operation Channing. Sommige mensen doen dingen om de naam te dragen. En anderen doen ze omdat ze het goed voelen. Dat ze iets doen dat gedaan moet worden. Je begrijpt wat ik bedoel. En de 187 bloeddonoren. Die laatst gedecoreerd door de president van de Democratische Republiek Suriname. Not dwing omdat de boek is een speltje. Maar de dwing omdat de wel liever een bijdrage. Voor Jip wan trouwens. Sa de no sap niet eens. Isabi toch zo. Wacht maar deko ino aan de bloeddonor. Wakti, even. If de map mi broeder apart dappen. If de nog gebruiken. Mi kan gewoon teken baga. Je begrijpt? Nee. Want nee, even want wel. Mi bon sap suma. Ko tak mi giwa mi broeder dan ma moest pai mi da. Aman pai mi ba. Dan ma gebruik mi broeder. Nee, is maar te vragen ook. Dat het niet kan. Maar we zijn nog een big up apart. Die alle de 187 bloeddonoren. Die de gedecoreerd door een president. Maar ik gebruik hem taki. Ook toe. Want man kies ons sing een officier in de eerste orde van de gele ster. Wie is dat? Nou man die no de Echara team waka. Want de man tak coaches get hired to get fired. Want tabo go slecht na coach Ubo. Ja, jij weet niet afkwad. Saka bonger dat zou je horen. If a succes no ben komen te wanen. Maar nou die a succes. Hij heeft succes. Ja, hij heeft succes met het nationaal elftal. Dus hij gebruikt hem taki. Dan maak je zo'n singwan decoratie. Uit handen van de hele meneer voor de tweede keer. De president van de Democratische Republiek Suriname. Allemaal gefeliciteerd. Tapadek. En dan im geberekend taki lek van misref Rocco in Agarimpo. Dekke Willem zegt dat ik ook heb gewerkt in de goudvelden. Dus tere mij tak over Sansai Pasay in Agarimpo. Na mijn actie misref tak. Maar zij na kondre eigenlijk jongens zo. De we tak over mensen die zich soms in een gebied vertoeven waar ze eigenlijk niet mogen zijn omdat daar is uitgegeven als concessie. Dan om mij vindt ja, hoe kan je illegaal zijn dat ben je van dat gebied wel luisteren. In geval je begreep of staan voor eten. Pek go to Esuku. Nou een x-aantal san gebeur. Is een heel ander milieu dan hier in de stad. Na andere regels etel dape. Dape na the man with the gun talks the loudest. You don't have the gun, you don't talk so loud. Sabi dat je begrijpt wat ik bedoel? Zo. We arkisie, luister, hoor, begrijp, kijk en staan voor. Na lekva Fantan Moja. Besingen toch from Mama Juka go Albina Bloko Pondo. Hore, from Mama Juka. Ja, from Mama Juka. Wanneer dat pas aan gebeurt. PSB 2
52. Nanga SA 42. Kom sa abigi fire. Baka di na Mama Juga. Na wa kampu wan bar. Sa de mai Ganda. Pede man bes donke un tak de luku voetbal. Dan wa ex antal crimineri bradi skopu. Ladron, karaj, vervoerman, bandito. Kon zwaar gewapend in Adipi. Je leest haar tekening en valvo. Dus heb je berekend taki. De slachtoffers ben bevinding na Bravo Kampu. Na awen krappe. Proberen mi attack de bestellen voor een santap abigi scherm. Die plotseling want to crimineri. Bradi skopu. Werk allergische Brasilero Dorothy in Adipi. En heb je berekend taki. Koni Hari. En toen heb je berekend taki. Schermutselingen ko ontstaan. Waarbij de troepen gebruik desma. Lek wan human shield. Dus de gebruik de gegijzelde. Lek wan muur tussen ding. Nanga de masai kon vrede gegijzelde. Het leek wel een Operation Delta Force 13. Jongen, maar zij nou Bushi eigenlijk, jongens. Zo. Dus 2 doden bij een roofoverval te Mama Juka. En dat zangir leki. No, dat de man biftja orde kon dapen baka. Want het is een wild west. En sumano Sabrina ete. Tak in a fotoja. Regels e gelden. Maar zolang je door go Bushi. Zolang je door een nenya garimpo, dat je na gontak, want die kabarikan taki, tedema Sabrina, taki jet, en wan monitor lighter vloed. If de saptak de dag waar wat goud van die plaat gehaald wordt, en je meer dan 4 of 5 kilo hebt, dan moet je goed nadenken hoeveel mensen het gratis zullen willen hebben. Daarom ik weer barbecue desma. If you no op toestemming voor de iwan concessie, sa you esuku dape, want wamano kan koiri gewoon dape, a veiligheid iwan concessie nee laten toe. Maar van deze plaats uit condoleren wij de nabestaanden die last van lobbywan in een hogratitori die gebeurt dat te Mama Juka. De zaak is in onderzoek. Plus, u kon Jeremia, dat de man kon kiezen sing wan brashon koppel. Sa de man aba vermoeden dat op wan contact of wan lijn nanga abu verbende die kon geistel des man op roofding, gwanga wan bezittingen, want in een roofoverval dat de rover ben communiceer vrij maar sum nanga man.Elijk next nopsa, tef op een gegeven moment, amaster er weer hoor wan machine geweer. Migara dat betrebe gwanga de rover gelijk zo. Je leest haar tekening en valvo. Ook toe RK, 24 jaar, ben korake gewond in Atornisi, maar hij is ter behandeling verwezen voor medische hulp. Dus heb ik berekend taki, dat zaak die onderzoek voor Sabrina precies suma naar de crimineel die bradi skopu disi. De zaak is in onderzoek. Tapadek. En de pamakas mag me nou weer next. Want vaak me lezen op Facebook de pamakas zijn de lekkerste. Ik weet het nog niet. Maar ik heb berekend dat de gemeenschap van Pamaka, Oost-Suriname, is gekoefkaficeerd. De nou weer next. De gemeenschap is boos om het gebruik van cyanide. Wakti. Cyanide. Sana, schrijf het op. Cyanide. Door de groep kleinschalige goudwerkers in het binnenland. Stop mensen. Laftor nee gijamoro. Nee even. Nee wist zij doe. Stop alles aan even. If je na verkeer Saka radio if in arka station disi. If je a buurman fi e arkita padek, you saka di fi bigi arka sem station dat toe. Want no so yo misator di samote gija. En ano a krap, ano a joke, no a ernstig tori. Want te jere cyanide. Dat je denkt zo, van waar ken je het? O Isabelek a capsule. Sa den Duitsers bij dringen te jou kies denk de zelfmoordcommando. Wat is het eigenlijk? Wel luister, zie, hoor, begreep, kijk, google het. Nou serieus. Dit is net een dekje volk een faculteit der decologische wetenschappen. En omdat you nou een dekkelist dat we geven decologisch huiswerk. Me no go in tap award cyanide. Maar mo actie you go look lees Google en sap precies. Wat is cyanide precies? Zo. Wel me begin tegen nou een uiterst giftelijk middel. Giftelijk. Hier bekend giftig. Middel, zo. Want ik berekend taki. Het vermoeden bestaat dat cyanide gebruikt wordt bij de kleinschalige goudwinning daar in het Pamaka gebied. En dit is niet zomaar. Want ik berekend voor you kan door in een gebied. If you no mitanga den Pamaka, you no man koin a Pamaka's gebied toch. Daarom ik met taxibedrijf. Tak traditioneel gezegd, you're keeping the gate. Who are you keeping the gate for? Vraagteken, dubbele punt, zo. Maar ik berekend tak wam den transporteur. Dus Kobi van dorpu. Sabe je show de san. En luku gwai na dosu. Da Kobi lees
Cyanide schreef dat. Sana cyanide. Zo. Dus hem gebruiken een uiterst gevaarlijk middel. De man luku en gebruik dat in een Pamakas gebied. En de Pamakas matak eigenlijk unam kanga na waweri wip ding. Want het na cyanide de nabi dom. Oké, nee. Unam wip de wan. Nou wip ding. No asma, nee wip. No asma. No asma, net ik eigen recht in eigen handen. Want het kan goed verkeerd lopen wanneer je zelfs de rechter gaat spelen en je recht in eigen handen neemt. Isabatori, per de man bij mishandelen van portiman. Oké, later uko Jeremia tak de man kon Lucenda. Isabi waar mensen werken kunnen fouten worden gemaakt. Een vormfout of een fout in de vorm. Ik weet niet hoe dat ding ook loopt. Maar in een specifiek geval is dat het dorpsbestuur hoorwam kruto nangadesma. En in verstaan tak a binnenland op een hoogste vorm van democratische beleving. En een joke met Mekkie, want Iwan Kruto sa hoor dape, dus maar bekend de mening. Ze zijn geraadpleegd. Dat want tak een volksraadpleging vindt plaats. Over zou gebeurd ten aanzien voor een gebruik voor cyanide in een Paramakaans gebied. En dat tak nee, de beka wiep ding. De beka funding. De beka zet de pot hard fijn niet te zuinig. Maar die gebreken tak er is gekozen om heel geciviliseerd met dit ding om te gaan. Dus die gebreken tak uiteindelijk is besloten om dankzij overleg met Stichting Duurzaam Ontwikkeling Paramakaans gebied dit vraagstuk op het bord van de president te leggen. De hele meneer voor de tweede keer. Apaf Kondre wordt gevraagd hierin op te treden. Want de loopt de bari en asina niet de no accepteren. Nee, de no acceptering. Want die gebreken taki ook to in een paragebied a vermoeden er bestaat dat de man er gebruik als cyanide. Maar tot en met nu toe dat eerlijk de autoriteiten de Oost-Indisch doof of de Maneshina Eastern Authority maar door dit mijn taxibedrijf voelt en kabalebu. Maar dat onvoorzichtig, want de schade van cyanide is onvoorstelbaar. Tacklebox kan tikken aheer volksgezondheid. Oh. Je lasertekening en Volvo. Dek. En je was er ook bij, want ik gebruik dat als Sound Battle of the Year. Ben walk like a champion. Maar ik gebruik dat weekends drukte. Dan ben man kan uitslag eten, maar je hoort het nog. Maar dan big up alle de man Sambal Trassi. Dan gaan we en de man als CC toch. I Volvo uit de Heerenveen. Bombelman, Gwenny. Orno, Sabrina, no. Of wist hij het wel wat de bedoeling. Wist hij wat de bedoeling van de zaak. Zo, je begrijpt. Samen bedoel zo. Maar ik kan dat ben een verslag over van een Sound Battle ben. Want I walk like a champion. Gezellig. Is dat vat ook zo. Maar, neem Sabrina. Tak we melden je baga. Tak no den actie voor op je eigen ecologisch bekeken t-shirt. No moeilijk moro. Je door het let naar Reditex. En je lek wan dekkelis e bigi sorgu. Tak je op je eigen ecologisch bekeken t-shirt. Zodat Oruari ik kan doen mee. Dan een shootout full ecologisch bekeken. Is dat vat ook zo. En dan winnaar ik kies een speciaal prijs. Wat nog bekend gemaakt wordt. Maar Juventus bigi sorgu. Tak je abisoy naar je eigen ecologisch bekeken t-shirt. Je lasertekening en Volvo. Dek. Wel, je kent hem als de componist, schrijver en de vertolker van het lied Tafa. Unano aan Tafa, zo. Hij en samen met zijn geliefde, dat want dat lobby niet alleen tussen de muren van het huis, maar ook muzikaal in alibi. Dus hij heeft geberekend taki dat een laatste tune voor Jiwa Anu, ja toch Stichting Su8. Zijn boskong is samengesteld door Wisuma Producing, Westland Production, Suma Wurokon en Tapu. Diezelfde Cecile Watsa, hij en zijn lobby weer. Je beribatori, zo. Neem geberekend taki, een nieuw tune voor Su8, die een jaarlijks ophaal-evenement. Binnen mijn krap monitor komen te wanen voor je van sociaal instelling. Op no de wat apart nieuw tune. Je lasertekening en Volvo. Dek. En ze waren alleen met mooie auto's te zien. Wegenbeek, ik telefoon de bel. Dat je een probleem hier en we hebben geen voertuigen binnen. Dan hoe kan het, dan waren jullie met zoveel op Mungo? Zo, de politie
met veel rollend materiaal richting Mungo. Sinds voor euro in een maand Sambla, zie de krantenkoppen, vertrok de politie naar Mungo voor de viering van de 44ste onafhankelijkheidsdag van de Republiek Suriname. Met in de eerste auto, in full ornaat, helemaal tot in zijn naad. Inderdaad, dan Sarwan Kassi, Benchar Aher Fleet Waka en dan hem gebreken met gepaste trots aan wat napu. En hij is een politievoertuig van de Brentjes. Je leest haar tekening en Volvo. Tapa, dek. En doe betak over een goudkoorts dat je maar bij onderschatten zijn. Maar, na ernstig atorde, voor ik kan lees a tekening en Volvo precies zijn gebeur, dan Charigo baka in a sfeer. In het district Marowijnen heerst momenteel een goudkoorts. En wie de effecten van de goudkoorts niet kent, gaat het leren. Hebzucht, corruptie, criminaliteit en prostitutie. Want dat daarom den cowboyfilm bij op de vrouw sabin dans in den club. Kijk, want het was tekenfilm, dus ze konden alleen dat dansstukje laten zien. Maar het andere stuk begreep je nu toch wel. Cabaret. Umita cabaret, ja, umita manga juffrouw umita cabaret. Malo man besinga san umita cabaret. So, dem gebruiken tak dape in agarimpo. If you tosha poisi, dan a 3 grand je paisandu. Voor check draait kopri eventjes je briba na ernstig hoe dat is a toenemende corruptie in de goudvelden. En ook toe im gebruiken a toenemende vervuiling. Want if de mijn 60.000 kilo go to per jaar. En voor kan 60.000 kilo dat hij, dan gebruik je 120.000 kilogram kwik. Desondanks u Jeremia, dat sinds 2006 het gebruik en import, nee niet het gebruik, de import van kwik verboden is, dat rara, dat van waar komt het? Je probeert zo 3 kilo kwik of 1 bakkie kwik. Heb je kwik de? Je brief samen met taxibedrijf. Dan hoe komt kwik Suriname binnen? Zo. Maar ik bereken dat asan koluku lek a gezag voor de gezagvoerders naar de moro. Ager lekkie, de sane draait door tak de heer dorpu en worden uitgespoeld dwars door de dorpen. En dat keer lek dem dorpus refi. Et dan precies zo. Want sapakara no kan de kleermaker. Dan laga die sanap uniform. Zo. Je leest haar tekening en Volvo. Maar dan zeggen voor Urlandsleur, milieuactivist, dan mij meke ernstig druk over een mate van vervuiling. En dan vast we aher over voor Marowijnen rivier. De mij nyam elek was sweet krikra of desafesa, e beta heran puru. Dus hem geberekend tak dan tacklebox, et ik het aselandje van over gewoon. Elisa tekening en Volvo. Mungo, nee aan een mungo. Marowijnen in een griep van goudkoorts. Zo. Monipite. Yo, mawani jij meer degwe. Zo. Decologisch bekeken. Naar zeggen voor Emmy Hart, dat is er structureel iets niet goed hier met onze jeugd. Nee, want look hoe soms er is aan het gebeuren. Vooral bakamakan, dan schrikken we. En dan vraag je af, hoe kan het? Maar wat gebeurt er met die jongeren? Soort probleem, deze abso. Ik kies voor die bemching. Ik was ook zwanger in Longo Poorberen. Allerlei soort santjeren. Dus al die tackles die jullie ook mee hebben gemaakt, die jullie misschien ook tot het uiterste hebben kunnen drijven als je in de bouwjaar 80 bent, Isabito. Die hebben je misschien niet kunnen drijven tot de dingen die jongeren nu doen. Maar naar zeggen voor Emmy Hart, dat is er iets structureels fout. En lek van mij de tapakade. En we hebben maar voor Emmy Hart schrijven architapa dek. Dan decologisch dan. Wat tegen sa unulik a dekje fout. En if des maar tapa dek. Jullie dekkeles de eens dat je mening. En hij tegen je maar heeft u gehoord. Dat is dat ding. Zo. Want ik gebruik hem taki. Agerlijk nou een jeugdvoet tegenwoordig. Nee libi morogi de familie trots. Nee libi morogi a legacy de familie. Maar leven voor zichzelf. En hoe hun profiel op Instagram, Facebook en Twitter eruit ziet. Dus meer antipathie naar de samenleving. Dus ze voelen geen cohesie met anderen, maar slechts met hun accounts. Ze leven voor hun Facebook-accounts, Snapchat-accounts, Twitter-accounts en Instagram-accounts. Als het daar even fout gaat, dan bijna ik kan blok alle de accounts. En dan de blok de eigen account en dat een account in alibi. Je begrijpt? Terwijl alibi een account dat naar je echte account. Dat je in een pot filter next. That's dealing with real life.
Maar no de misje tak a youth sa de ne deal na real life. U de tumsi cosmetics. De na you egi visit op Facebook FIF. En dat na volgens mij is gebeurd aan de Emmy Hart. Waardoor Asane Gerleki er is structureel iets mis. Want u scan den computerbox. U look den zekering. U check dat volgens mij even na Axel. Begrijp wat ik bedoel. En niet na chopper blopper. En box aan den bushi. Maar we moeten gaan onderzoeken wat het probleem is. Maar na zeggen van Emmy Hart. Dat is er structureel iets mis. Zo. Ze is ook wel benieuwd wat dat precies is. Decologisch bekeken. En de president, de hele meneer voor de tweede keer, doet een beroep op iedereen, gericht de verkiezingen toe en naar de richting van de verkiezing wijzende, dat we op weg naar dat pad wel een bepaalde route blijven bewandelen en elkaar op een dusdanige manier blijven behandelen, dat het ook na de verkiezing goed moet kunnen wandelen. Je begrijpt net dat Nasa hele meneer voor de tweede keer taxibedrijf, want er komt een moment van een verkiezing, maar er zijn ook momenten na de verkiezing. Dus onmiddellijk agunango schreefie, want in geberekend taki, de bakkerati moeten we toch door kunnen leven met elkaar en een situatie nou ontstaat, tak na war, it's war again. So, war, what is it good for? Nothing. Absolutely nothing. Je leest haar tekening en Volvo. Tapadek. Weet eens. Ben de decoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschap. Master in decologie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig zelf gezegd, in je EG-programma. Tapadek.